Welkom bij Loop TV. Ik ben Maurits Pieterson en vandaag loop ik hier in Leiden de halve marathon. En al mijn tegenstanders zijn er ook, Ronald. Alle toppertjes zijn er. Ja, hoi. Hoi. Grootste uitdagers. Hier, daar nog veel meer uitdagers. Wordt zwaar voor mij, maar die gaan allemaal proberen mij in te halen. Dus gaat spannend worden. Zeker niet gaat lukken. Kijk, Niels is er ook. Niels, ga je mij achterna? Zeker. Jij zit in vak C, zie ik. Vak C, als jij de weg een beetje... Ik zit in vak E. Vak E? Maar je hele natuurlijk. Nee, die hele is al weg. Die is al weg. Ik heb een nummertje overgenomen. Dus precies. Maar dan zie je me achteraan. Dan kom je er snel voorbij, denk ik. Ik hoop het. Zie je zo. Nou, gaat het dus heel erg gezellig worden. Even de spulletjes inleveren, warm lopen en gaan. Ik ben benieuwd. Doelstelling onder de 1.30. En geen idee of dat gaat lukken. Nou, het zit erop. Halve marathon van Leiden. De eerste die ik ooit heb gelopen, bedacht ik me zojuist. Wel een paar keer de marathon gedaan en één keer de 10. Maar dit was het primeurtje voor mij. Leuk parcours. Veel leuke mensen gezien. Heel veel bekenden hebben me aangemoedigd. Nou, dat gaf weer energie. Hartstikke leuk. Mijn zoon kwam ook nog even gezellig bij kilometertje 4. Even aanhaken. Nou, die zei ik heb goede benen, ik voel me goed. Dus bij 10 ging hij er vandoor. Op een gegeven moment zag ik hem niet meer. Dus... ik kneep hem al een beetje. Maar ja, jonge god, hè, die kan ik niet meer bijhouden. Maar opeens, bij kilometer 18, stond hij weer naast me. Of liep hij naast me. Dus ik kon gelukkig nog een beetje versnellen. En de rek was er even uit bij Aaron. Volgende keer beter. Perfect loop weer. Laatste 3 kilometer zonnetje door. Dus werd nog even warm. Maar al met al, genieten. Mooie medaille. Ik had ook nog kunnen graveren. 1 uur 25, 16 seconden. Geen hele slechte tijd. Dus wie weet volgende keer nog even wat versnellen. Nou, ik ga straks nog even lekker kijken bij de marathon. Dus het wordt een heerlijk loopdagje. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.